السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. और वो लोग जो उसे जोड़ते हैं जिसे जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है. Huzoer heeft vers 22 van Surah Ar-Ra'd gereciteerd. De vertaling luidt: en degenen die verbinden wat Allah beloven heeft verbonden te worden, en die hun Heer vrezen en de kwade afrekening duchten. In dit vers heeft Allah Ta'ala over de contacten die niet alleen maar verbonden hoeven te worden, maar Allah Ta'ala heeft daarbij ook de opdracht gegeven om deze contacten te behouden. Dus de contacten verbinden en vervolgens deze te behouden. Dus een werkelijke momin kan zich niet eens voorstellen om de werken te verrichten die tegen de wens van Allah Ta'ala zijn. Dus wanneer een werkelijke momin zich verbindt met Allah Ta'ala en zich verbindt met degenen die door Allah Ta'ala gewenst zijn, dan behoudt hij deze verbindingen. Het teken van een werkelijke momin is Yasaluna ma'amarullahu bihi an yusil. Dus ze bouwen de relaties op die door Allah Ta'ala zijn opgedragen. Hazrat Muslim Maud heeft dit deel van de vers uitgelegd als: nadat ze hoge standaarden hebben bereikt in de gehoorzaamheid en de liefde voor Allah Ta'ala, richten ze hun aandacht op de schepping van Allah Ta'ala. En ze bouwen een relatie op met de schepping van saamhorigheid en broederlijke liefde. En ze bereiken hoge standaarden in de liefde en gehoorzaamheid voor Allah Ta'ala, omdat ze bang zijn voor hun God en vrezen voor een slechte beoordeling. En ze hebben geshierd in hun hart voor hun God. En uit de lugat betekent geshierd nadat men iets van hoge eigenschappen
zeer goed op de hoogte daarvan is en bang is om dat te verliezen. Dus khashiyat betekent wanneer men op de kennis heeft en op de hoogte is waarvan gevrezen wordt. En men vreest niet voor de kwade, maar het geloof heeft dat het een zeer hoogwaardig iets is. En vreest om door zijn nalatigheid de nabijheid ervan te verliezen. En de meest hoogwaardige in de wereld en de hemel voor een moment is Allah Ta'ala. En hiernaast is er niets en dat kan ook niet ontstaan. Zoals eerder vermeld, het teken van een moment is dat hij, nadat hij dichterbij zijn God is gekomen, zich richt op zijn schepping. Dus deze khashiyat en het vrees voor slechte beoordeling krijgt een moment door dat hij bewust is van het feit van ongehoorzaamheid van Allah Ta'ala en het niet nakomen van de rechten van zijn schepping. Een echte moment kan niet uitstaan dat Allah Ta'ala niet blij is met hem en Allah Ta'ala hem verwerpt. Zelfs als iemand een klein beetje geloof in zich heeft, is dit zijn wens. Maar we zien in de wereld dat er velen zijn die de heilige Koran lezen en ook de vertaling hiervan lezen, geven ook het blijk van vrees voor Allah Ta'ala en zouden nooit door Allah Ta'ala verworpen willen worden. Maar ze komen de rechten van de schepping van Allah Ta'ala niet na. De relaties die door Allah Ta'ala opgedragen zijn om op te bouwen, ze spannen zich werkelijk niet om deze relaties op te bouwen. Dit is een tegenstelling die we in meerderheid van de moslims zien, ondanks dat ze de wens en aanspraak doen op het geloof. En over de Ahmadis kunnen we ook niet 100% zeggen dat ze vallen onder de definitie die door Allah Ta'ala is beschreven van een momin. Dus in dit kader moeten ook wij ons blijven toetsen. Momenteel wil ik over één eigenschap van de moslim hebben waarover Allah Ta'ala heel duidelijk heeft uitgesproken dat een momin dit eigenschap dient te bezitten. Dit is een heel grote eigenschap van de moslims. Dus zoals u zegt, ik ga eerst hierover iets zeggen betreffende de moslimlanden, waar de geleerden en de machthebbenden deze opgedragen eigenschap in de praktische zin hebben verworpen. Allah Ta'ala zegt, de teken van de werkelijke mu'mineen is Rohama bainahum. Dat ze ongekend veel genade hebben voor elkaar. Zoals ik al zei, deze opgedragen eigenschap wordt in naam van de religie in praktische zin verworpen. Dit zien we niet alleen in één land, maar dit is overal in de islamitische wereld te zien. Dit is ergens minder en ergens veel meer aanwezig. En waar komt het door? Het komt doordat het behalen van eigen belang is gaan prevaleren op het verkrijgen van de nabijheid van Allah Ta'ala.
Kijk naar de situatie in Pakistan. Tientallen worden dagelijks gedood. Eén moslim is een ander moslim aan het uitmoorden. Als we de aantallen van de vermoorde mensen van de afgelopen enkele jaren bij elkaar optellen, dan komt het al in duizenden. Dus hoe zegt momenteel de cijfers niet voor me, maar als we naar het nieuws kijken, blijkt eruit dat dagelijks tientallen mensen gedood worden en daarnaast worden nog honderden mensen door zelfmoordaanslagen vermoord. En dit wordt allemaal gepleegd in naam van Allah Ta'ala en in naam van de religie. Want voor Rahman, Allah Ta'ala heeft nog een eigenschap van mu'minin vermeld. Ashidda'u alal kuffar, dat ze hartstocht bezitten tegen kuffar, tegen de ongelovigen. Dus geleerden denken dat je wie dan ook als ongelovig kan kenmerken en doen er tegen wat ze maar willen. Dus wanneer zulke standaarden worden gehanteerd en zulke omstandigheden ontstaan, dan zijn degenen die anderen beschuldigen van ongeloof, vallen zelf onder deze claim. Maar in ieder geval, momenteel is in Pakistan vrede in de zin van dat er geen oorlog bestaat tussen de regering en de burgers, maar in de landen waar daadwerkelijk deze burgeroorlog aan de gang is, daar hebben in sommige gevallen ook de externe krachten hun invloed op uitgeoefend. Zoals als we kijken naar de situatie in Afghanistan, zijn moslims tegen moslims aan het vechten en strijden en aanvallen en zelfmoordaanslagen tegen elkaar plegen. Door deze redenen is in Afghanistan in de afgelopen 10 jaar 50.000 mensen gedood. Uit dit aantal is de meerderheid van degenen die geen soldaten waren, maar normale burgers die of dat ze in hun huis zaten of op straat liepen en zijn ze slachtoffer geworden van hun eigen volk en het geweld van eigen soldaten. In Syrië zijn moslims tegen elkaar aan het strijden en er is een inschatting gemaakt dat tot nu toe 70.000 mensen gedood zijn in deze strijd. En de meerderheid hiervan bestaat uit de burgers. En in het proces van revolutie in Egypte zijn duizenden gedood. En in Libië zijn duizenden mensen gedood en dit gaat nog door. In Irak zijn vanaf 2003 tot en met nu zijn 600.000 mensen gedood. Nadat de oorlog is afgelopen zijn nog steeds mensen worden nog steeds mensen gedood door zelfmoordaanslagen en strijd die ze tegen elkaar voeren. We horen in het nieuws dat deze strijden en gevechten en oorlogen door de moslimse regeringen worden onder andere opgezet wegens het invloed van externe landen. Zoals afgelopen 2 dagen terug hebben we gehoord dat de strijders in Syrië wapens worden geleverd door Saudi-Arabië, die ze weer op zijn beurt door een land uit Europa ontvangt. En in deze strijders hebben we ook nog de extremisten, en als deze mensen aan de macht komen, dan zullen de burgers nog meer worden onderdrukt wegens hun extremisme.
En gelijkwaardige situaties zien we ook in Egypte tegenwoordig. En ze zullen niet alleen de vrede van het land in gevaar brengen, maar ook in de regio, dus in omliggende landen. En onder het mom van Ashid Dawr al-Kuffar zullen ze ook de wereldvrede in gevaar brengen. De juiste wijze om dit op te lossen zou zijn om de groep van de islamitische landen dat die bij elkaar zou komen zonder de externe landen bij te betrekken en daarmee het probleem van de rechten van de burgers en de vrede binnen een land, binnen een islamitische land op te lossen. En dit hadden ze kunnen doen. In Syrië, de groepering of de groep mensen die eerst onderdrukt werd, heeft nou juist een onderdrukkende rol opgeëist. En hierdoor beginnen ook twee grote blokken te ontstaan in de islamitische wereld. Die voor de hele regio gevaar vormen. Indien een wereldoorlog begint, zal deze uit het oosten beginnen en zal niet zoals de eerste twee wereldoorlogen vanuit Europa beginnen. Dus de islamitische landen dienen hun verantwoordelijkheden te dragen. En het zou mooi zijn als deze regeringen, machthebbenden, geleerden, de politicussen het volgende opdracht van Allah Ta'ala zouden begrijpen. Dat Mominien zijn broers van elkaar. Dus sticht vrede tussen twee broers van je. En heb godvrezendheid, zodat je genade ontvangt. Als ze godvrezendheid zouden hebben en genade voor elkaar zouden tonen, zouden ze ook de genade van Allah Ta'ala ontvangen. Waar Allah Ta'ala moslims de opdracht heeft gegeven voor Rahama bainahum, daar heeft Allah Ta'ala verder ook gezegd dat de grote beloning is beloofd aan degenen die goede daden verrichten. Deze situatie van moorden en onvrede is de situatie van de landen waar de burgeroorlogen aan de gang zijn. En het is niet altijd de burgeroorlog. In sommige gevallen hebben de grote machten hun legers daar naartoe gebracht om invloed uit te oefenen. En onder de mom van, we zijn hier voor de vrede van de regio. Terwijl als moslims Rohama bainahum zouden volgen en indien door iets een oorlogse situatie zou ontstaan, dat ze vrede zouden stichten tussen hun twee broers. Zou een interne dit niet nodig vinden en zou ook niet durven om te komen. Maar ik had het over dat de landen waar deze oorlogen aan de gang zijn, hun situatie is zichtbaar voor iedereen, maar in de landen waar een zogenaamd vrede is, zelfs daar zijn moslims bezig om hun eigen broeders te vermoorden. Zoals kijk naar Bangladesh, dat als een leider door de regering en door de wet bestraft wordt voor zijn daden, staan zijn volgers op en beginnen alles te vernielen en hun frustratie te uiten op een gewelddadige manier. En hierbij worden ook gewone burgers gedood. Dus welke islam is het?
Welke leer van het Heilige Koran is het die ze momenteel aan het praktiseren zijn? Als we nagaan, zien we dat momenteel geweld en onderdrukking in de islamitische landen het meest voorkomt. Of in naam van islam zijn moslims hiermee bezig. Dit is het lot van deze zogenaamde moslims, want Allah Ta'ala heeft de definitie van een moslim uitgedrukt in dat door de relatie met Allah Ta'ala is de relatie met zijn schepping ook zeer sterk van een momin. En in de relatie van een moslim met een andere moslim ontstaat ook een broederlijke liefde. De aandacht die islam vraagt voor het verrichten van goede daden, de liefde, broederlijkheid, saamhorigheid, vrede, dat kent geen andere religie. Maar het is zeer jammer dat moslims zijn degenen die de koploper zijn in het tegenovergestelde hiervan. Als we in de christelijke landen zien, worden daar de moslims als oorzaak voor onvrede beschouwd. Wordt ook aangegeven dat in de gevangenissen van deze landen de meerderheid is moslims. Als we relatief bekijken conform de bevolkingsaantallen. Dit was de verslechterde situatie van de moslims waarvoor beloofde Messias zou komen om dit te verbeteren. Maar moslims zeggen dat ze geen Messias en geen moslim nodig hebben. Voor ons is onze leer voldoende, maar Huzoer zegt als het leer voldoende is, waarom hebben de geleerden voor hun eigen eer en belangen verschillende organisaties opgericht? Waarom leiden ze niet op de ware islamitische leer? Waarom zijn ze bezig om elkaar aan te vallen? Waarom begrijpen ze de opdracht van Allah Ta'ala en leggen ze het niet uit aan hun volgers dat yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Dus ze hebben geen vrees voor Allah Ta'ala en ook niet voor de beoordeling van hiernamaals. En ze zijn onnozele burgers aan het bedriegen door hun zelfverzonnen leer en het commentaar erop. Deze leiders en geleerden die het boodschap van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, waarvan u had gezegd dat deze verspreid moet worden, zijn ze vergeten. En dan zegt de Huzoer, zijn ze niet vergeten, maar dat hebben ze zelf achterwege gelaten. En door dit te doen, raken ze schuldig aan Tohine Risalat. Profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam had heel duidelijk uitgesproken op de gelegenheid van Hujjatul Wida, dat vandaag de dag jullie bloed, jullie middelen en jullie eer is haram op jullie en eerbiedenswaardig. Precies op dezelfde wijze zoals je deze dag in je stad en in je maand eerbiedenswaardig is. O mensen, je zult binnenkort je God ontmoeten. Hij zal je vragen, wat voor daden hebben jullie verricht? Kijk, word niet ongelovig na mij, dat je elkaar begint te moorden. En wees geïnformeerd dat degenen die hier aanwezig zijn, de boodschap moeten overdragen tot degenen die hier niet aanwezig zijn. Want het kan zijn dat degene die dit boodschap overgedragen krijgt, is verstandiger dan degene die het zelf heeft gehoord. Verder heeft
profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gezegd, heb ik de van Allah Ta'ala goed overgedragen. Huzur heeft deze woorden 3 keer herhaald. En Hazrat Abu Bakr Siddiq zegt, ja Rasulullah, u heeft het boodschap van Allah Ta'ala goed overgedragen. Hierop heeft profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gezegd, o Allah Ta'ala, wees getuige. Huzur zegt, dit is nou het boodschap wat ze krijgen en dit zijn de daden die ze verrichten, die we zien. Dus naast zo'n duidelijke boodschap, wat hebben deze geleerden om elkaar uit te moorden en geweld tegen elkaar te gebruiken in naam van religie? Door deze boodschap achterwege te hebben gelaten en hier geen oren naar te hebben, raken ze niet schuldig aan Tawhid Risalat? Verder heeft de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gezegd dat moslim is degene waarvan de tong en de hand anderen beschermd blijven. Dat deze geen kwaad doen tegen een ander. Kunnen de geleerden van vandaag de dag zich conformeren aan deze definitie? Ahmadis hebben ze al buiten de cirkel van islam gezet voor wettelijke belangen, waarbij alle groeperingen zich verenigd hebben. In ieder geval, dit maakt ons ook niet uit. Allah Ta'ala noemt ons moslims, wij lezen kalma uit ons hart en wij zijn dienaren van Khatamul Mursalin. Maar buiten Ahmadiyyat worden ook mensen gedood. Kijk maar naar Pakistan, Quetta. Daar zijn op 2 verschillende gelegenheden velen doden gevallen die vermoord zijn in naam van wat? Waarvoor? Alleen maar omdat deze mensen horen bij een gemeenschap wat hun niet geliefd is en dat ze niet een meerderheid zijn. Dus de wet die ze hadden in leven geroepen om tegen Ahmadis te gebruiken, dat wordt nu juist gekanteld naar Shiiten. En nu zullen ze weer tegen elkaar gaan strijden. Verschillende groeperingen, gemeenschappen. En ik zeg het weer omdat ze alleen tegen Ahmadis verenigd waren. En dit zullen ze weer gaan doen. En het is de smaak die ze te pakken hebben en die ze eigenlijk willen blijven krijgen. Dit is de smaak van bloed, het uitmoorden van elkaar, waar ze nou niet van af kunnen blijven. Ahmadis die de juiste rang van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam kennen, wij vinden dat deze hadith niet alleen tot moslims beperkt is, maar juist zich uitstrekt tot iedere vreedzame mens op deze aarde. Hazrat Muslim Maud deze hadith volgens wijze uitgelegd dat een moslim is degene waarvan niet alleen een andere moslim, maar ieder vreedzaam mens beschermd is. Dus dat hij geen kwaad tegen hem doet. Dus dit is het juiste geest van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam die verkregen wordt door godvrezendheid. Juiste geest van de gezegden van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En deze geleerden hebben toch geen godvrezendheid. Zij zijn alleen maar uit op hun eer en op hun belangen. En resulterend daarvan zijn ze ook missen ze ook de ware betekenis van de gezegdes van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Dus zolang ze eigen belangen niet achterwege laten en geest voor opoffering niet creëren. En geest van opoffering, dat komt wanneer men Rohamaal Bainahum in zijn achterhoofd houdt en dit ook praktiseert. Net zolang is degene, hoe geleerd die
dan ook is hij geen werkelijke momin in de ogen van Allah Ta'ala. En degene die niet een werkelijke momin is, hoe kan hij een ander of andere mensen leiden? Hoe zegt, tot dagen terug heeft een religieuze geleerde in Pakistan beweert dat Ahmadis een soort kanker zijn. Zo zegt, ik weet niet wat hij met wat voor kanker hij bedoelt, maar Ahmadis zijn juist degene die de ware leer van islam tot de wereld brengen. Ahmadis zijn degene die de vraag krijgen van ongelovigen en de tegenstanders van de islam, dat jullie islam is anders dan de andere moslims. En dan moeten wij vertellen dat onze islam is de islam van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Onze islam is degene die conform het leer van de heilige Koran is. Terwijl de islam van de geleerden van deze tijd is een zelfverzonnen islam en spiegelt het nastreven van hun eigen belangen. Mogen Allah Ta'ala de ogen openen en harten verzuiveren van Ummat al-Muslima en hen de kennis laten maken met de juiste islam die vandaag de dag door de ware geliefde en de ware dienaar van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam tot de wereld verkondigd wordt. In ieder geval, naast al deze zaken, zoals ik eerder heb gezegd, kunnen we over onszelf ook geen garantie geven dat wij 100% yasaluna ma amarallahu bihi an yusil aan het volgen zijn en ragamaal bainahum daadwerkelijk volledig praktiseren en als voorbeeld hierin dienen. Iedereen dient hiervoor zichzelf te toetsen. En als dit soort zaken op kleine schaal aanwezig zijn, dan ziet men ze niet zo gauw. En dit kan groeien tot grote problemen. Wij zijn zelf wel op zoek naar de genade en vergiffenis van Allah Ta'ala, maar kennen niet met genade te handelen met anderen en anderen te vergeven. Als we met genade met elkaar omgaan, dan zullen vele tarbiyati-problemen en kaza-problemen van Jamaat vanzelf opgelost worden. Allah Ta'ala zegt in de heilige Koran, wal yafu wal yasfu. Ala tuhibbuna an yaghfirullahu lakum, wallahu ghafurur rahim. Dus ze horen te vergeven. Dus wil je niet dat Allah Ta'ala jou vergeeft. En Allah Ta'ala is heel vergiffenisgezind en genadevol. Beloofde Messias heeft gezegd, vergeef mensen en vergeef hun schulden en slechte daden. Wil je niet dat Allah Ta'ala ook jou vergeeft en je slechte daden kwijtscheldt? En hij is vergiffenisgezind en genadevol. Dus Huzur zegt, wie is nou degene die niet wil dat hij de vergiffenis van Allah Ta'ala ontvangt? Ieder zo'n persoon die in Allah Ta'ala gelooft en zowel in deze wereld als in hiernamaals de genade en warmhartigheid van Allah Ta'ala wil ontvangen, wil altijd zijn schulden dat die vergeven worden door Allah Ta'ala en kwijtgescholden worden. En de slechte daden die hij heeft verricht, dat deze vergeven worden. En Allah Ta'ala zegt, dus als je wil dat ik vergiffenisgezind richting jou ben, dan moet je dit eigenschap van mij overnemen. En in relatie met mijn schepping
Breng de gevoelens van genade zoveel mogelijk naar voren. In dit kader ga ik een aantal hadiths jullie voorleggen. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat ik profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heb horen zeggen dat degene die wil dat hij lang leven krijgt en lang gaat leven, dient sila rahmi te doen, dus goed gedrag te vertonen richting zijn bloedverwanten en hun vergeven op de schulden. Hazrat Amr bin Shuaib vertelt dat zijn vader en zijn grootvader, de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, hebben horen zeggen dat degene die geen genade kent voor de jongeren en geen respect vertoont aan voor ouderen, hoort niet tot ons. Dus hoe zegt deze hadith hebben we tijdens onze kinderheid geleerd en ze worden herhaaldelijk voorgedragen, maar nadat we de moskee uitlopen of Jalsaga uitlopen, vergeten we het leer ervan. Hazrat Abdullah bin Mas'ud vertelt dat de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat alle scheppingen zijn familie van Allah Ta'ala en Allah Ta'ala heeft degene lief die goede gedrag onderhoudt met zijn familie, met zijn schepping en denkt aan hun benodigdheden. Zo zegt, dit kan alleen gebeuren als men voor elkaar liefde heeft, saamhorigheidsgevoel heeft en daarmee de motivatie om elkaar te helpen. Dat Abdullah bin Amr vertelt dat de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat degene die genade schenkt aan anderen zal genade ontvangen van barmhartige God. Wees genadevol voor de wezens op aarde en die van de hemel zal genadevol wezen voor jou. Hazrat Jabir vertelt dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat degene die 3 eigenschappen bezit, zal onder bescherming en genade blijven van Allah Ta'ala. Hij zal de hemel binnenlopen. De eerste is dat hij de zwakkeren met genade zou behandelen. Ten tweede zou hij liefde hebben voor zijn ouders. Ten derde zou hij goed gedrag vertonen richting zijn dienaren. Hazrat Aisha Siddiqa radhiyallahu anha vertelt dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat Allah Ta'ala is zachtmoedig en heeft voorkeur voor zachtmoedigheid en beloont moedigheid meer dan zijn bestraffing voor agressief gedrag. Zelfs wordt geen andere goede daad zo rijkelijk beloond dan zachtmoedigheid door Allah Ta'ala. Verder is verteld als het Aisha anha nog dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat hoe meer zachtmoedigheid in iets zit, des te beeldschoon het wordt. En waar zachtmoedigheid eruit gehaald wordt, des te lelijk het wordt. Als wat Ibn Mas'ud vertelde, dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd: zal ik je vertellen op wie het vuur haram is? Vuur is haram op al degenen die dichtbij mensen blijven, dus die zachtmoedig gedrag tegen vertonen en voor hun makkelijkheid verzorgen. Huzur zegt in dit hadith is een les in het algemeen voor alle Ahmadis en vooral voor de functiehouders, want functiehouders dienen altijd zachtmoedig gedrag te vertonen. Mensen die
steeds weer en regelmatig terugkomen in het kantoor, dienen met dezelfde zachtmoedigheid te worden geholpen. En alle werkers binnen de Jamaat dienen nooit goed gedrag en zachtmoedigheid uit handen te geven. Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu vertelt dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat door sadqa vermindert je financiële middelen niet. En degene die de schulden van anderen vergeeft, Allah Ta'ala verstrekt hem nog meer eer en respect. En door iemand te vergeven is er geen minachting. Mogen Allah Ta'ala alle leden van onze Jamaat in staat stellen om deze standaarden te vestigen. Hazrat Anas vertelt dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat wees niet jaloers op elkaar en wees niet afzijdig van elkaar en heb geen kwaad in je hart voor een ander. Verbreek niet je relaties, maar wees als dienaren van Allah Ta'ala en als broers. Het is voor geen moslim toegestaan om meer dan 3 dagen kwaad op je broer. Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu vertelt, profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat wees niet jaloers op elkaar en vraag geen hoge kosten om elkaar kwaad te doen en heb geen kwaad in je hart voor elkaar. Wees niet afzijdig van elkaar. Doe geen zaken waar een ander zaken over al heeft gedaan. Wees als dienaren van God. Moslim doet geen kwaad aan zijn broer. Hij vertoont geen minachting voor zijn broer. Profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft naar zijn hart gewezen en zegt, hier is godvrezendheid. En dat heeft hij 3 keer herhaald. En dan gezegd, voor de slechte lot van men is al voldoende dat hij naar zijn broer met disrespect kijkt. Bloed, eer en financiële middelen van iedere moslim is haram op een andere moslim en eerbiedenswaardig. Mogen Allah ons allen in staat stellen om in voetsporen te lopen van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam om die godvrezendheid ons eigen te maken. Dus de Abu Huraira zegt dat profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd dat Allah Ta'ala op de dag des hiernamaals zal zeggen, waar zijn de mensen die voor mijn liefde en mijn jalal elkaar lief hadden? Vandaag, wanneer er geen schaduw meer is, zal ik hun mijn schaduw van genade toekennen. Mogen Allah Ta'ala ons in staat stellen om liefde voor elkaar te hebben en respect voor elkaar te tonen. En dat we een jamaat worden wat de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en beloofde Messias ons wilde maken. Conform de wens van de beloofde Messias. Mogen Allah Ta'ala moslims in staat stellen om de ware dienaar van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam te geloven, te aanvaarden en de liefde en godvrezendheid in zich te ontwikkelen daardoor. Mogen Allah Ta'ala de islamitische landen ook in staat stellen om zich te verbeteren, zodat wij op een effectievere wijze de islam en de liefde van islam en het leer in de wereld kunnen verspreiden. Zoals gezegd, vandaag zal ik ook een janaza gebed leiden. Dit is janaza van Muhtarma Salima Nasra Raza Sahiba, een Afro-Amerikaanse. Zij was overleden op 18 februari 2013 in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Ze was geboren in 1927 in Amerika in St. Louis. Haar vader was een baptist dominee, maar ze was zelf niet geïnteresseerd in christendom. Ze had wel interesse voor yoga
en boeddhisme, maar geloofde niet als religie daarin. In 1949 is hij Ahmadi geworden door Dr. Khalil Ahmad Nasir Sahib. In 1951 is getrouwd met Nasir Ali Reza Sahib. In 1955 zijn ze verhuisd naar Milwaukee, waar ze secretaris Talim daar de verantwoordelijkheden van heeft gedragen. In 1975 is de regionale Sadr Lajna verkozen. Van 81 tot 85 weer regionale Sadr verkozen. Van 85 tot 95 verschillende functies vervuld binnen Lajna. Ze deed heel graag tabligh en had altijd folders bij zich en deelde het uit in openbare ruimtes en bussen en dergelijke. In bibliotheken verschillende heilige Korans laten tentoonstellen en op radio's en tv's interviews gegeven. Door haar zijn vele Ahmadis geworden. Zij was zachtaardig, slim en geleerde vrouw en hierdoor kwamen veel mensen en veel vrouwen kwamen haar te ontmoeten. Ze had diepe liefde voor islam in haar hart. Ahmadi vrouwen beschouwden haar als moeder. Ze legde aan andere Lajna's uit hoe zij om moesten gaan met de slechte en verkeerde praktijken van deze maatschappij moeten worden behandeld. Zo zegt de kinderen van vandaag de dag en zelfs ouderen die raken onder indruk van de zogenaamde normen en waarden van deze maatschappij. Dat is helemaal niet nodig. Ze bleef heel haar leven haar moeder tabligh doen en op 85-jarige leeftijd is zij Ahmadi geworden. En zij heeft geleefd tot 98-jarige leeftijd. Ondanks haar hoge leeftijd bleef ze deelnemen aan Jamaat-programma's en ze had een trouwe en een liefde-relatie met Khilafat. Ze heeft 9 kinderen en 22 kleinkinderen. Mogen Allah Ta'ala haar hoge standaard toekennen in de hemel. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر